De eerste kanshebber die ik nemen wil in de man die het vorig jaar voor de 4e keer kampioen werd en de laatste jaren altijd vooraan te vinden is. Douwe Visser van Grauw. Heel gedreven en met een bemanning die als een oliede machine werkt. Douwe Visser kiest voor prolongatie van de titel. De laatste meters voor het scootje van Grauw. In het SKS-kampioenschap 2000. Douwe Visser. En daar is het verlossende schot voor het scootje van Grauw. Kampioen 2000, Douwe Visser van Grauw. Hij pakt zijn 4e titel. Hij is de beste dit seizoen en wint met minieme voorsprong. Vlienier de grote verrassing. Sietse Brouwer van het Jerveense scootje. Nou is dat een heel rap scootje. Maar als eerste skipper zijn prestatie delzetten is uitzonderlijk. Sietse Brouwer is absoluut een van de kanshebbers op de titel. Ja, dat was het er al dek klappen. Ja, zeker. Nou, ik beken het iets stil weer. En daar is hij, hè? Definitief de tweede overwinning op Riege voor Sietse Brouwer en het scootje van het Jerveen. Monsterachtige prestatie. Terwijl de rest van de vloot wordt er stevast neemt als een van de favorieten. Na de eerste weken stiet er Gaurus bovenaan. En dan zak het er troch pech en dommegiet de tweede weken ouw. Maar dat zil dit hier oors. Pieter Meter van Akrum, wol en zilrus op die heegste treden steen. Ze binnen er haast. Pieter Meter. Mij Akrum. En daar is de knal. De tweede overwinning voor Pieter Meter en Akrum. Zij winnen op Langwaar met een groot verschil. En dan een outsider die het in het voorseizoen sjaliert met de allerbeste meitekin. Wilst het scootje jarenlang vast op het 14e plak eindigen. Maar met een oorscootje, een volslijn nieuwe bemanning en een nieuwe skipper is het paard omheeg vorig jaar in Slijn. Maar Johannes Meter van Huzem moet dit hier serieus de rekken houden worden. Maar Johannes Meter die kiest voor het avontuur. Giet de orenkant om. En waar weet, maar dit waar zou dat zomaar een gouden slagje willen kennen.